Bart Helmholtz, kan hij nog een draai aan aan dit FK? Het is zijn laatste finale sprong. Het is meestal zijn beste finale sprong. Hij pakt hechte, hij pakt een zo'n hechte en ja! Het zit erom, het zit erom! Het is krek al of krek net. Onne Galema, het klapstuk van de finale. Kan die nog één keer vlammen? De hechte had er maar net de richting. En dat betekent dat Bart Helmholtz toch nog de Friese titel wint. En wat ieder bleef. Wat moest het uit de tienden komen? Wat hadden ze te verstrijden, die mannen in die finale? Het is een finale om in te listen. We hebben misschien net de absolute topafstand, jong. Maar wel een hele sterke winnaar. Die het toch weer flikt op het moment dat het moest. Hoppakee. Misschien net het eerste afstand, maar wel een hele mooie titel, lijkt het mij. Ja, als Safi wij komen matten, dan is het een hele mooie. En, ja, de laatste weken er toch wel heel veel druk op zetten voor mezelf. En het runnet en het boelnet. En nou ja, van een morgen toch nog maar een keer trainen. En misschien had het wel helemaal niet goed geweest, maar ja, dan is dit wel heel erg mooi dat het er toch in de laatste sprong weer uitkomt. Ik weet dat ik die 20 meter, dat ik die springen kan. En nou, daar weer nog steeds net hele roem de afstand. Dus als hem dan kist hem dan bijna op safe springen. Nou, dat zegt nog, ik ga nog vrij hard door en dan springt hij dan naar die 20 meter.